Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe video. Vandaag heb ik wat speciaals. Ik heb hier een Vmax Climax boosterbox. Dus ik ben benieuwd wat hierin zit. Deze komt met 10 pakketjes geloof ik. Er zit een kans in dat je een kortpack kunt krijgen. Dus dat is wel nice. Ik ga hem gewoon eens openen en we zien wel wat het brengt. Ik ben benieuwd. Even kijken. Nou, het scherm is gewoon kapot. Maakt het ook uit. Deze even aan de kant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 packs. Dus ik ben benieuwd, we gaan gewoon de eerste openen. En we zien het wel zometeen. Steel Energy. Een appel. Deze kaart is eigenlijk wel nice. Snorlax. Een elektrood. Deze maar even daar neer. Elektrood. En een Urshifu. En een... Ik ben even kwijt hoe die heet. Maar nice. En ik heb hier gewoon een paar sleeves. In de sleeve gedaan. Gaan we door naar het volgende pakketje. Een Leaf Energy. Daar beginnen we mee. Een Duskull. Een Zigzagoon. Een Snorunt. Double Colorless Energy. Ik ben haar naam even kwijt. Oh. Een Gardevoir. Een Inteleon. Nice. Oeh. Die is nice. Blaziken. En een Fluffy. Wauw. Die Blaziken is echt wel vet. Sick. Ook deze even sleeven. Die is gesleeved. Mooi. Echt super nice set. En de nieuwe characterkaart. Fluffy. Het zijn de nieuwe kaarten. Characterkaart. Dus ook deze even sleeven. Nice. Super vette pool. Volgende pakketje. We hebben er nog 8 te gaan. Dus we kunnen nog van alles krijgen. Het is wel zo, in elk pakketje heb je sowieso een hit. Bij deze set, dus dat is wel echt nice. Electric Energy. Spinnerek. Voltorp. Killia. Houndoom. Sharon. Nice. Mimikoi.
Vmax en een... Deze gaan we ook even sleeven. Ja, mooi. Het zijn echt wel goede packs. Die even daar. Eens kijken wat we er nu nog uithalen. In Fighting Energy. Een gals. Zo. En ja, ik weet even niet hoe die heet. Delta Energy. Oké. Oeh, nice. Een Tasknor. Een Blizzy V. En een Trudicon. Nice. Dark Energy. Super Horsey. Rockruff. Double Fighting Energy. Oeh, Zapdos. Nice. Obstagoon. Eternius Vmax. En een Octillery. Wauw. Volgens mij komt zo'n pakket of zo'n boosterbox Climax Vmax of Vmax Climax met gegarandeerd 3 kaartjes geloof ik. Maar deze Octillery ook super nice. Zou het zijn als we de quad pack zouden hebben. En Fire Energy. Een Weedle. Mareep. Seadra. Een Tauros. Nice. Sea King. En een Zacian. En een nice. Ook deze even sleeven. En we gaan door. Nog 4 pakketjes te gaan. Ben benieuwd. Psychic Energy. Een Charmeleon, nice. Een Eevee. Een Remoraid. Water Energy. Marnie. Geen idee. Orbital. Een Leon. Cricketoon en een Ariados. Character card, nice.
Dit is Ariados. Super vet. Mooie kaart. En we gaan door. Een typekaart te gaan. Kunnen we nog gaan voor die kortback. Water Energy. Kakuna. Mr. Ryan. Galate. Zekrom. Frostless. En dan, Color Rider. Nice kaart. Ook weer een hele mooie kaart. Nog 2. Electric Energy. Snover. Houndour. Blip. Hoopa. Nice. Weer een Blazing Kun. En een Creamy? Ja, een Creamy character card. Nice. Maar die Blazing Kun is echt weer vet. Wauw. Super vette kaart. Dan heb ik nog de character Creamy kaart. Nice. Het laatste pakketje. Kan hier nog wat in zitten. Let's hope. Een Steel Energy. Spirit Tomb. The End. In elk geval geen Godpack, dus dat is wel jammer. Beatgrill. Ik ben zijn naam kwijt. Nou, maakt niet uit. Bolthond en een energiekaart. Ook deze uit de sleeve. En op de stapel. Dit is weer de rest. Dit weg. Dus dit zijn de reverses, zullen we maar zeggen. Nog nice. Ja. Dan heb ik hier nog een hele stapel holo's. Beatgrill, Apple. Ook wel een hele mooie stapel. Maar dit stapeltje. Bolthond, character card Creamy, Blaziken, Calyrex, character card Ariados, Cricketoon, Celsian, character card Artillery, en Eternius, Vmax, Blizzy, Mimical, character card Fluffy. En deze is gewoon echt niet normaal. Deze is echt vet. Blaziken en een Urshifu. Nou, dat waren de kaarten weer.
In elk geval bedankt voor het kijken. Vond je dit een leuke video? Like en abonneer. En tot ziens, tot de volgende keer. Doei!